De duels om de Eredivisie Cup tegen FC Twente nam PSV de draad in de competitie weer op met het thuisduel tegen VV Alkmaar. En coach Sander Luiten had gekozen voor de min of meer vaste opstelling met voorin het levensgevaarlijke spitsenduo Smits en Snoeys. PSV Vrouwen is de huidige nummer 1 in de competitie. Het won 5 van de 6 duels en speelde 1 keer gelijk, dat was thuis tegen ADO Den Haag. VV Alkmaar vinden we terug op plek 6. Dat wacht nog altijd op de eerste zege van dit seizoen. En hier de eerste kans bijna voor PSV. Maar die bal wordt tot corner verwerkt door Nicole Stoop voordat Katja Snoeys in kan tikken. Levels dan met die corner. De kopbal bij de eerste paal is van Aniek Nouwe. Vaak te vinden voorin bij standaard situaties. Maar deze bal gaat dus over. Kolen dan met de crossbal op Levels. Want PSV was veelvuldig op de helft van Alkmaar te vinden. Dit is Kuipers met Van Velzen voor zich. De voorzet is van Kuipers, die wordt verlengd. Die valt dan voor de voeten van Joelle Smits. Normaal gesproken is dit een doelpunt. Maar ondanks het veldoverwicht dus nog altijd geen goals. Patiwaal via Levels de bal op Van Doren. We zoeken uiteraard weer naar Smits. Die bal valt dan bijna voor de voeten van Snoeys, maar kan weggewerkt worden door de verdediging van Alkmaar. Maar opnieuw Levels. Die weet daar Van Velzen van zich af te schudden. Een misverstand dan in de verdediging bij Alkmaar. En daar dan eindelijk de bevrijdende 1-0 door Joelle Smits. De meer dan verdiende openingstreffer voor PSV. Het misverstand achterin. En Smits is er als de kippen bij om de 1-0 aan te tekenen. En dat allemaal na 25 minuten. Haar 15e alweer dit seizoen. Kolen dan, het slot op de deur. Het verlengen is van Smits. En dan kan Kuipers er vandoor. Kuipers met het schot. Het is hard genoeg. Maar op de vuisten van Aukje van Seist. En die corner die zou verder niets opleveren. Van Doren. Kolen helemaal vrij. Kolen met het schot. En dat landt boven op de lat. Bij Van Seist. De rebound nog van Patiwaal. Zij dus met dat mooie afstandsschot. En hoewel het overwicht dus groot is, is de marge maar klein. Patiwaal versnelt hier voorbij Simone Hand. De voorzet van Patiwaal. Mis komt net niet goed uit om die bal binnen te koppen. En zo bij rust dus nog altijd slechts de 1-0 voorsprong voor PSV. Maar het spelbeeld in de tweede helft is hetzelfde. PSV op de helft van Alkmaar. En het eerste schot is van Janu Levels. En de redding opnieuw van Van Seist. Wat wel nog staat is de corner. Levels trapt die bal zelf. Het zoeken bij de eerste paal naar Biesmans. Maar Biesmans raakt die bal niet. Dat doet wel Chanté Dompig. Dus een eigen goal van VV Alkmaar. Maar wat belangrijker is de 2-0 voorsprong voor PSV. Ongelukkig dus zij... Chanté Dompig. Opnieuw de corner, opnieuw Levels. En nu valt die bal voor de voeten van Katja Snoeys. En die moet je dit soort kansen niet geven. En zo 8 minuten na de 2-0, nu dus de 3-0 voor PSV Vrouwen. Dat er daarmee de wedstrijd in feite in de tas heeft. Opnieuw Van Seist die er niet goed uitziet. En Snoeys toch alweer met haar 10e van dit seizoen. En wat kan VV Alkmaar nog? Het beperkte zich noodgedwongen door PSV tot verdedigen. En komt er ook hier niet uit. Kusheri ingevallen voor Patiwaal. Vindt Joelle Smits. Die houdt het overzicht. Paas terug op Kusheri. En die maakt er in de 90ste minuut ook nog 4-0 van. Goed uitgespeeld. Die aanval. Opgezet zelf door Kusheri. Die krijgt hier die bal terug van Smits. En laat Van Seist dus kansloos. En dan lijkt het 4-0 te gaan worden. Maar er zit nog een 5e treffer in het vat. Want dit is opnieuw Kusheri. Met een splijtende paas op Kuipers. Die is niet zelfzuchtig, houdt het overzicht. En laat Smits haar 2e van de dag maken. En PSV's 5e. Mooie goal om deze wedstrijd mee af te sluiten. En dan weer de 16e treffer van Smits. En dat in 9 wedstrijden. En zo wint PSV dus uiteindelijk met 5-0 van VV Alkmaar.
en is coach Sander Luiten tevreden. Nou, ik ben wel tevreden. Zeker als het uiteindelijk nog 5-0 wordt. Dan kan je niet meer dan tevreden zijn. Al vind ik wel dat we voor rust al wat meer afstand hadden kunnen nemen. Ja, dan wordt het een nog grotere uitslag waarschijnlijk. Maar goed, prima uitslag. Goals gemaakt, kansen gecreëerd. Weinig kansen weggegeven. Dus prima tevreden trainer. Ja. Was het lastig om na die Eredivisie Cup nu weer de focus te leggen op de competitie? Nou, Eredivisie Cup was, dat was een zijstap. Maar aan de andere kant hebben we dat goed weten te volbrengen. Goede wedstrijden gespeeld tegen Twente. En van daaruit zit het team in een flow. Dan maakt het eigenlijk niet uit of dat je nu weer voor de competitie moet spelen of voor een andere beker. Het is wel Alkmaar wat het lastig maakt. Je weet dat zij hier niet komen om vol op de aanval te spelen. Dat vraagt wel andere dingen dan in een wedstrijd als tegen Twente. Ja, want jullie hebben eigenlijk de hele wedstrijd gewoon bij hun op de helft gespeeld. Zij zijn bijna niet van de eigen helft afgekomen. Ja, het leek wel één grote rondo. Dat weet je van tevoren. Dat een tegenstander hier niet naartoe komt om afgeslacht te worden. Zoals een paar weken terug met Excelsior gebeurde. Daar houden zij ook rekening mee. Ze proberen ruimtes klein te houden op eigen helft. Dat vraagt andere dingen. Ik vind dat we dat redelijk tot goed gedaan hebben. Al waren we wel wat slordig in de eindpaas. Ik denk als die nog beter is, dan scoor je meer. Dus dat moeten we meenemen richting een volgende wedstrijd.